Ja, dan zijn we dan weer met een nieuwe NEC-update. Na het weekend, na de verloren wedstrijd tegen PSV. Het is 1 april ook geweest. En dat betekent dat er duidelijkheid is over de twee spelers die mogelijk hun contract willen verlengen bij NEC. Ivan Marques en Soufiane El Karawany. Nou ja, duidelijkheid in ieder geval. We beginnen met Ivan Marques. Daar is duidelijkheid over. Ivan Marques gaat niet verlengen. Luister mee naar technisch directeur Carlos Albers. We hebben dus lang met Ivan gesproken, diverse gesprekken gehad. Alleen uiteindelijk zijn we niet tot elkaar gekomen en dat betekent dat Ivan einde van het seizoen bij NEC gaat vertrekken. Ja, waarom kwamen jullie niet tot elkaar? Omdat voor Ivan zit in het einde van zijn voetbalcarrière, einde, ik denk een aantal jaren zeker nog mee kan. Maar goed, wel in de fase, 28 jaar, dat hij ook gaat kijken van, naar meer financiële zekerheid. En dus dat was voor hem gewoon een belangrijk argument op dit moment in zijn carrière. En wij hebben daar voor onze begrippen zeg maar een maximale aanbod neergelegd. Alleen dat hebben we elkaar niet kunnen matchen. Zat het dan in het lengte van het contract of het hoogte van het salaris? Nou, ik denk in het hoogte van het salaris. Omdat we uiteindelijk 3-jarige aanbiedingen aan Ivan hebben voorgelegd. En nogmaals met een mooi salaris. En, dat was niet voldoende. Ivan Marques was iemand die vooral van de daken liep te schreeuwen dat hij graag wilde blijven. Ben je dan teleurgesteld in zoiets? Nee, ik ben niet teleurgesteld. Ik bedoel, kijk, wij zijn in gesprek met elkaar. Hè? En als je regelmatig met elkaar in gesprek bent en je kijkt naar elkaars standpunten, zoals ik die net al eventjes verwoord heb, en je doet het op een normale manier, en dan is het uiteindelijk, iedereen maakt zijn keuze. En het is betaald voetbal, het is professioneel voetbal. Daar horen ook financiën bij. En dat is een keuze die iemand maakt. Had je er al een beetje rekening mee gehouden dat je al een beetje rond aan het kijken bent in de markt voor een nieuwe centrale verdediger? Ja, je voelt op een gegeven moment wel aan welke kant het opgaat. Dus heel eerlijk is het niet als een donderslag bij helder hemel dat het voor mij zo is. Dus we zijn al inderdaad aan het kijken, ja. En hoe zit het dan met Soufiane El Karawany? Ook die had iets moeten laten weten voor 1 april. Toch zit die situatie iets anders. Hij krijgt namelijk iets meer bedenktijd. Luister nog even mee naar Carlos Albers. Soufiane heb ik heden morgen nog een gesprek mee gehad. En hij heeft me gevraagd nog een paar dagen respijt te hebben. Om alles nog eens eventjes te overwegen. En ik weet dat er bij deze jonge spelers gewoon veel gebeurt. Op de achtergrond gebeurt veel en hij heeft me dat gevraagd en ik heb daar toestemming gegeven. En we hebben voor deze week weer een gesprek gepland en dan moet het helemaal duidelijk zijn. Ik heb hem duidelijk uitgelegd, het sportieve plan, wat voor zijn carrière denk ik goed is op sportief gebied. Ik heb hem de financiële kaders aangegeven, want hij zal net zoals Bart en Dirk in die range qua zeg maar, financiële voorwaarden gaan vallen. Dat heb ik hem allemaal aangegeven. Dus dat is duidelijk, denk ik, het totale plaatje. Dus hij kan een paar nachtjes slapen en dan komt hij bij me terug. Deze week komt daar dus duidelijkheid over. Is dat ook echt de allerlaatste deadline? Ja, dat is de allerlaatste deadline. Ja, en dan was er ook nog nieuws over Tanane. Die viel afgelopen zaterdag geblesseerd uit naar die twee prachtige doelpunten. Dat zagen we allemaal, die liep van het veld af. Dat zag er niet goed uit. Hij is vandaag naar het ziekenhuis geweest, heeft een scan gedaan. En het lijkt erop dat hij een klein scheurtje heeft, dat hij onder in de hamstring heeft. Dus zeg maar richting zijn knieholten. Hoe lang dat gaat duren, dat is niet echt bekend. NEC zegt dat weten we niet. De doktoren zeggen, kunnen we niet echt iets over zeggen. Ik heb net eventjes zelf gesproken nog met Tanane. En die zegt, het gaat eigenlijk wel weer wat beter. Ik loop in ieder geval, kan weer wat bewegen. Hij hoopt in ieder geval over 2-3 weken weer terug te zijn. En 2 weken, dat zou fijn zijn, want dat is die wedstrijd tegen Vitesse. Later deze week daar meer duidelijkheid over. Dit was dan ook weer de NEC-update voor dit moment. Vrijdag zijn we er met de voorbeschouwing op FC Emmen. En dan ook misschien wel meer nieuws nog. En in de tussentijd blijf je op de hoogte van het laatste nieuws via mijn Twitter-account. Graag tot de volgende update.